Ja, ik heb de uitnodiging van het ABC-bestuur heb ik aanvaard. Voornamelijk omdat ik zelf mocht kiezen waarover ik zou praten. Ik zit op dit moment heel erg in die hele staatkundige herstructurering. Ik kom daar strakjes op terug. Er liggen grote stapels wetsvoorstellen, onder andere op mijn bureau, maar ook op de bureaus van vele andere leden van de Raad van State. En we staan onder behoorlijke druk om dat allemaal in een korte tijd af te werken. Nou, dat betekent dat ik, dit heb ik er tussendoor moeten doen. En het is dus mogelijk dat ik misschien soms dingen zeg waarvan u zegt dat klopt niet. Dan hoor ik dat graag. Want als het goed is, dan zal dit verhaal ook wel worden gepubliceerd. Ik dank in ieder geval het ABC-bestuur voor de mogelijkheid om hier te praten over dit onderwerp, wat mij zozeer bezighoudt. Ik heb in de inhoud heb ik geprobeerd weer te geven welke onderwerpen op dit moment, ik moet eigenlijk zeggen in de afgelopen weken, zo kritiek zijn geweest in die staatkundige herstructurering. Het is een zeer levend onderwerp en de timing van deze dag komt heel goed uit, want met het referendum van overmorgen, daar kan van alles gebeuren, dat vertel ik straks. Maar het is dus leuk om nu nog dingen te kunnen vertellen die kunnen gebeuren, want over een dag of over 2 dagen is het misschien al gebeurd en dan hoef ik het niet meer te vertellen. Over 2 dagen vindt op Curaçao het referendum plaats waarbij de bevolking de kans krijgt om zich voor of tegen niet het slotakkoord, waar dit allemaal op gebaseerd is, maar de manier waarop aan dat slotakkoord in de wetgeving uitvoering is gegeven. Op Curaçao praat men over niets anders. Ik heb familie op Curaçao wonen en vrienden die ik regelmatig spreek. Ik heb hen ook gevraagd om leuke dingen die ze hoorden aan mij toe te sturen. Dan kan ik u er ook een beetje mee entertainen. Men praat over niets anders. Men wordt doodgegooid met tv-spotjes, radiospotjes, inbelprogramma's, vlaggetjes, t-shirts, rondrijdende luidsprekerauto's enzovoort enzovoort. Beide zijden, si en no, lichten hun voorkeur toe met veel pathos, passie en gelukkig af en toe een beetje humor. De meest wonderlijke argumenten worden naar voren gebracht. Zo meldde een no-stemmer in een inbelprogramma dat zijn stem no ingegeven is door de vrees dat als si het wint, dat Nederland dan Curaçao zal verplichten om raamprostitutie te gedogen. Hij is daar kennelijk tegen, dus ik vraag me af. Nou ja, ik weet niet wie het was, maar ik kan het u ook dus niet vertellen. Aan de beide zijden, aan de no-zijde, zijn de argumenten vooral emotioneel. En ik kan daar een voorbeeld van geven. Ik weet niet of u dit, u kunt dat denk ik wel lezen. Dit is een no-shirt, wat dus uitgedeeld wordt aan mensen die moeten worden overreed om no te stemmen. En wat daarop staat, injusticia, onrecht, humiliation, vernedering, manipulation, manipulatie. Dat zijn de thema's waar men mee komt. Men praat niet over beter bestuur of slechter bestuur of over armer of rijker. Nee, men praat over injusticia, humiliation en manipulation. Dat tekent het debat, want de C-kant die zet daar tegenover wat er allemaal voor mooie dingen staan te gebeuren. Wat de leuke dingen voor de mensen zijn, om met Paul van Vliet te spreken. In Nederland, ook in Nederland, krijgt de herstructurering de nodige media-aandacht. En helaas niet altijd van hoog niveau. Afgelopen vrijdag beluisterde ik bij BNR Radio het inbelprogramma Pep Talk, waarin voormalig Tweede Kamerlid Joost Eertmans van de toenmalige LPF de stelling innam:
Curaçao moet onafhankelijk worden van Nederland, dus je moet ja stemmen. Uit zijn stelling en de inleidende woorden bleek onmiddellijk dat hij geen idee had waar het over ging. Een opeenstapeling van misverstanden volgde. Gelukkig waren er veel inbellers en die hadden er meer van begrepen. Ik was ook blij te zien, na enig vooroverleg met de voorzitter van de jury van de Peter Smits-prijs, dat een aantal van de scripties die zijn ingezonden voor de Peter Smits-prijs over staatkundige herstructurering van het Koninkrijk gaan. Ik zal de voorzitter uiteraard niet het gras voor de voeten wegmaaien. Maar het is een feit dat uit de scriptieonderwerpen blijkt hoezeer dit onderwerp leeft. Ook in Nederland. Toen ik hoorde dat een van de scripties als titel heeft Relationeel geweld op de Nederlandse Antillen, dacht ik aanvankelijk dat dit wel erg ver gaat om de lopende onderhandelingen over de staatkundige herstructurering te beschrijven. Gelukkig werd het snel duidelijk dat de scriptie gaat over wat meestal huiselijk geweld wordt genoemd. Alleen, ik moet zeggen, bij de staatkundige herstructurering is het gelukkig meestal alleen verbaal geweld waar het over gaat. Maar bij de ronde tafelconferentie op 15 december 2008 liep een demonstratie op Curaçao uit de hand, althans dreigde uit de hand te lopen. Maar gelukkig is dat tijdig bezworen door de vergadering te verhuizen naar de marinebasis. Toch zie je hoe hoog die emoties oplopen. Dit gaat echt mensen in hun diepste emoties aan. Al 2 jaar, meer dan 2 jaar geleden moet ik zeggen, heeft, om precies te zijn op 8 november 2006, onthoud even die datum, heeft de heer Wawu, mijn voorganger bij de Raad van State voor het Koninkrijk en de voorzitter van de Peter Smits-prijsjury, u bij deze gelegenheid al het nodige verteld over de staatkundige herstructurering van het Koninkrijk tot dat moment. Dat moment was heel goed gekozen, ook alweer. De betrokken landen hadden toen de conceptuele fase afgesloten en men kon de voorbereiding van de uitvoering beginnen. Nu, 2 jaar later, is het slotakkoord van 2 november, 6 dagen daarvoor, van 2 november 2006, is inmiddels in talloze wetten, verordeningen en andere regelingen klaar om te worden vastgelegd. En met name om aan de Tweede Kamer en de parlementaire delegaties in Curaçao, Sint Maarten en Aruba te worden voorgelegd. De Big Bang heeft zijn definitieve vorm aangenomen. Hoewel ik mijn lezing wil beperken in beginsel tot de periode na november 2006, wil ik toch niet nalaten uw collectieve geheugen even op te frissen door de belangrijkste gebeurtenissen van voor die datum. Maar voordat ik dat doe, even vertellen, mijn lezing bestaat uit 3 onderdelen. 1, zeg maar het verleden tot november 2006. Deel 2 is 2006 tot 2009. En het derde deel heb ik wel een begindatum, maar geen einddatum. 2009, vraagteken. Het hoofdlijnenakkoord van 22 oktober 2005. Na discussies die begonnen in het laatste decennium van de vorige eeuw, werden hierin, in dat hoofdlijnenakkoord, zoals de titel ook zegt, de contouren van de staatkundige herstructurering vastgelegd. Ik wil u, hoewel het al 4 jaar geleden is, wil ik u de considerans en de motivering van dit wetsontwerp, van dit akkoord, niet onthouden, omdat hij ziet het als een rode draad door de hele discussie lopen.